Meneer de voorzitter, collega's, ik had deze namiddag het gevoel terechtgekomen te zijn in het jaar 1453. U weet uiteraard wat er in 1453 is gebeurd. Toen stonden de Turken voor Constantinopel. De islam belegerde de hoofdstad van het christendom, Constantinopel, tegenwoordig verkeerdelijk Istanbul genoemd. En waar debatteerden de bestuurders, waar debatteerden de priesters, waar debatteerden de edelen van Constantinopel over toen de Turken voor de poorten stonden, over het geslacht der engelen? U kent het verhaal. En dat is hetgene wat we zo pas ook hebben gedaan naar aanleiding van het klimaatplan. We hebben nog vlug even de wereld gered, terwijl we niet eens in staat zijn om orde op zaken te stellen in ons eigen land. Maar dat zullen we ook doen tijdens dit debat, waar we het zullen hebben over allerlei juridisch-technische aangelegenheden, in hoeverre deze regering al dan niet legitiem is, moet overgaan in lopende zaken of beter ten val wordt gebracht. Terwijl het hier vandaag moet gaan over datgene waar deze crisis uiteindelijk mee begonnen is, toen uw dienaar een maand en een week geleden hier helemaal alleen de premier ondervroeg over het Marrakesh-pact en daarna de N-VA een paar weken later het licht heeft gezien en mee op de kar van dat protest is gesprongen en terecht zijn medewerking aan deze regering heeft verbonden aan ons protest omtrent het Marrakesh-pact. Waarvoor dank aan de N-VA. Morgen, dames en heren, want dat is men blijkbaar helemaal uit het oog verloren in de media, niet in de publieke opinie, maar u weet, media en publieke opinie, dat zijn tegenwoordig twee verschillende dingen. Maar morgen wordt in New York het fameuze Marrakesh-pact, waar het toch allemaal over ging, dacht ik, goedgekeurd. Misschien ook, meneer de premier, door ons land, door onze ambassadeur. En daar moet dit debat uiteindelijk over gaan. Want u kan en mag het protest tegen het Marrakesh-pact in het bijzonder en tegen de massa-immigratie, want daar gaat het natuurlijk over, en tegen de multicultuur die u zolang de bevolking hebt opgedrongen, niet langer blijven negeren. En inderdaad, zondag, het is hier al ter sprake gebracht door meneer Calvo, die met zijn troepen nauwelijks 1000 man kon mobiliseren in het Maximiliaanpark, illegalen inbegrepen. Maar zondag hebben bijna 10.000 mensen, ondanks een verbod dat tot de dag voor de betoging gold, ondanks intimidatie, ondanks beledigingen van Bruine Mars en dergelijke meer, toch naar Brussel gekomen om hier te betogen. En uiteraard zal dit parlement, daarin gevolgd door de mainstream media, betoging graag compromitteren met een aantal rellen die er zijn geweest. En daarmee is de kous af, is deze betoging geclasseerd als hooliganisme extreem rechts, niet relevant. Gemakkelijk natuurlijk, maar u weet dat dit niet zo is. Dat het protest tegen het Marrakesh-pact en tegen de massa-immigratie gedragen wordt door brede lagen van de bevolking. En u hebt schrik om naar de kiezer te gaan, omdat u weet, indien er nu verkiezingen zijn, dit een referendum over het Marrakesh-pact en de massa-immigratie zal zijn en over uw immigratiebeleid en dat van Theo Franken zal zijn dat er een was dat niet zo streng was als de landen die vandaag zich keren tegen het Marrakesh-pact. Ik denk aan Italië, ik denk aan Oostenrijk, ik denk aan Hongarije en ik denk aan de Verenigde Staten. Meneer de premier, ik wil ook kort even van de gelegenheid gebruik maken om terug te keren op die fameuze mars tegen Marrakesh. Want uiteraard keur ik de rellen en gewelddaden niet goed, laat dat duidelijk gezegd zijn. Ik verwerp iedere vorm van geweld, maar ik verwerp evenzeer iedere vorm van onrechtvaardigheid. Iedereen mag in deze stad blijkbaar betogen, met de goedkeuring van PS-burgemeesters en minister-presidenten, van de PKK over Sharia voor Belgium tot illegalen toe. Maar wanneer burgers in opstand komen tegen massa-immigratie, multicultuur en islamisering en dus het Marrakesh-pact verwerpen, dan wordt zo'n betoging verboden. Dan wordt zo'n betoging gestigmatiseerd, wordt er geprovoceerd door te zeggen er is een bruine mars, het zijn allemaal fascisten en aanverwanten. En dan is men verwonderd dat ondanks al die verboden er toch 10.000 mensen komen opdagen en dat wanneer de provocaties van de politie hun werk doen, er ook spijtig genoeg rellen tot slot van de manifestatie aan de orde zijn.
Maar mag ik erop wijzen dat die rellen grotendeels uw verantwoordelijkheid zijn en die van de PS-burgemeester en minister-president van Brussel, die de politie gebruikt als zijn persoonlijke privémilitie om betogers te provoceren. Ik heb het gisteren op het nieuws gehoord waar een agent die stiekem werd gefilmd uiteindelijk toegaf waar het echt over ging en hij zei: altijd moeten we aan de kant staan en nu jullie komen moeten we erop kloppen. Ze willen zoveel mogelijk volk in de bak, zoveel mogelijk arrestaties. En ik klaag dan ook hier op deze tribune nog maar eens aan dat er een politiek van twee maten en twee gewichten is. Als Marokkaanse allochtone voetbalsupporters na het WK 22 politieagenten verwonden, meer dan 20 winkels plunderen en kapotslaan, verschillende politiewagens en auto's in brand steken, dan waren er zoveel arrestaties. 0, geen enkele. Als rechtse, identitaire, nationalistische betogers op straat komen, dan kan er een maximum van geweld door de politie gebruikt worden en dan zijn er meer dan 90 manifestaties. Dat is het verschil in dit land. De lievelingen van het regime, Marokkaanse relschoppers, mogen alles in Brussel. Maar Vlamingen die opkomen voor hun eigen identiteit en cultuur, die mogen heel weinig. Maar dat wisten we al. De premier, collega's, het protest tegen het pact is slechts het topje van de ijsberg. Het gaat vandaag over veel meer dan het falen van deze regering. Het gaat over het failliet van de multicultuur en de open grenzenbeleid. Het gaat over de crisis van de dictatoriale Europese instellingen die boven de hoofden, de Europese commissies en aanverwanten van de mensen beslissen. Over de afwijzing ook van internationale organisaties zoals de Verenigde Naties die zich een soort van niet gelegitimeerde, niet-democratische wereldregering achten en proberen om uiteindelijk hun open grenzenbeleid, hun multiculturele globaliserend wereldbeeld door de strot van de burger te duwen. Het gaat over de tegenstelling tussen de natiestaat aan de ene kant en de soevereiniteit van de natiestaat en aan de andere kant de VN-EU-wereldregering. Het verschil tussen nationalisme en identiteit en globalisme en multiculturaliteit. En ik heb dit weekend nog eens een opmerkelijk interview van u gelezen, waarin u zegt, en meneer Geens symboliseert de geest van Marrakesh wat dat betreft. Hij zegt, ik weet zeker dat voor de mensheid de grote uitdaging erin bestaat om zich de nieuwe werkelijkheid van een globaliserende wereld eigen te maken, zodat onze oude instincten veranderen. Ons groepsinstinct, zo noemt hij dat, ons groepsinstinct, moet geleidelijk transformeren naar een wereldburgerschap. En dus, nu komt het, geheel in de trant van het Marrakesh-pact, en dus moeten mensen opgevoed worden tot wereldburgers. En daar gaat het natuurlijk allemaal over, meneer Geens. In uw interview in de Standaard. De mensen moeten opgevoed worden tot wereldburgers. Openstaan voor de multicultuur, voor de massa-immigratie. Moeten de globaliserende wereld eigen maken. Dat is misschien de doelstelling van een aantal politici, maar het is niet de doelstelling van de man in de straat die genoeg heeft van uw elitair geleuter, van uw bijna, ja, toch wel pijnlijke manier om mensen te indoctrineren en te zeggen wat zij moeten doen en niet doen. En de politieke elite, meneer Geens, mensen zoals u en Michel en aanverwanten hier in dit parlement gedragen zich als politieke spookrijders. U blijft dan 150 per uur tegen de wil van het volk inrijden. En het regime moet beseffen dat iedere vorm van protest, desnoods met een matrak en het waterkanon en traangas de kop kan ingedrukt worden, maar dat de burger niet blijft zwijgen en dat zeker niet doet in de stembus. En dus, meneer de premier, raad ik u inderdaad aan om er een einde aan te maken. En liever vandaag dan morgen, letterlijk in dit geval, want morgen wordt het Marrakesh-pact goedgekeurd of afgekeurd door onze regering in New York. En dus vind ik dat u de eer aan zichzelf moet houden, dat u moet luisteren naar wat leeft bij de bevolking en dat u vandaag
naar de koning moet gaan om uw ontslag aan te bieden, zodanig, en daar gaat het uiteindelijk toch over, daar gaat heel deze crisis over, dat dit vermalendijde zelfmoordpact niet wordt gestemd morgen in New York.